Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor toneel, de plattelanders uit West-Zeeuw-Vlaanderen. En daarom zijn 2 mensen aangeschoven. En met wie heb ik het genoegen? Richard van de Vijver. Richard, van harte welkom. Dank je. En aan jouw zijde? Tony de Koeier. Tony de Koeier. Tony, ook van harte welkom. Richard, de plattelanders. Hoe is dat ontstaan? Hoe is dat zo'n beetje gekomen, die toneelgroep? Dat is eigenlijk van voor mijn tijd zo'n beetje, maar het was een oud toneelgroep. En hoeveel jaar bestaan jullie nou? Vorig jaar 40 jaar, is het niet? Vorig jaar 40 jaar, Ja? dus zal het van het jaar 41 zijn. Ja, dat bedoel ik. Ja. Maar die hadden vroeger toneel gespeeld en die hadden het idee opgepakt om nog eens eenmalig, was eigenlijk het idee, een toneelstuk uit te voeren. En dat was een succes en die club is eigenlijk blijven bestaan en gegroeid en ondertussen ook verjongd. En hoe lang zit jij erbij nou? Ik zit er ondertussen een jaar of 15 bij. En Tony? Dat zal ongeveer 30 jaar zijn. 30 jaar al. En vertel nog eens een keer iets uit de oude doos. Uit de oude doos? Ja, van toen. Welke regisseur kun je zo noemen? Regisseur, Frans Haak, dat was mijn eerste regisseur. Ja, Dat weet ik nog. De eerste 3 keer of zo dat ik meespeelde. ja. En dan zit je daar als een jong manneke van een jaar of 18, 19, 20, ik weet niet Ja, precies. ja. Tussen allemaal van die oude mensen, die waren wel 40, misschien wel 50. En je leek heel oud. Ja. En ondertussen zijn wij de anciens, zeg Ja, maar. ja, nou jullie hebben de rol overgenomen natuurlijk. En welke regisseurs kun je nog meer noemen? Arsène van de Hemel daarna. En daarna is Rini Venijn geweest. Erik Wijfels. Erik Wijfels is geweest. Erik Wijfels, ja. We hebben onze Vlaming Damien gehad. En nu zijn we bezig met Richard. Richard, hoe bevalt dat zo, dat regisseren? Dat bevalt goed. Ja. Ja. Maar stel, je hebt gespeeld, hè? Vorig jaar in 2019. Ja. En dan vat je het plan op om een nieuw stuk te kiezen. Hoe doe je dat? Nou, dat is een toneeluitgeverijen, zullen we maar zeggen, die of een toneelstukken in hun bibliotheek hebben. Er zijn verschillende. En naar het aantal spelers die beschikbaar zijn, man, vrouw, ga je op zoek. En ook naar het genre van het toneelstuk. Wil je een drama, wil je een komisch stuk? Dus in overleg met de mensen uit het bestuur en uit de vereniging ga je dan op zoek. We hebben ook een leesclub die of dan daadwerkelijk stukken gaat lezen. En komen daar positieve stukken uit, dan worden die keer overlegd naar iemand anders. En wat denk jij ervan? En zo komen we op een duur tot een stuk. En wanneer heb je nou dit stuk gekozen? Vrij kort naar onze uitvoering vorig jaar. Dan ben ik beginnen lezen en dan... En wanneer valt nou een definitieve beslissing? Dat gaan we doen? Ja, dat hangt een beetje af van hoe snel je het vindt. Ja, maar dit jaar, afgelopen... Nou, op een gegeven moment, september moet je sowieso een stuk hebben. Maar eind september beginnen we met de repetities. Oké. Dus dan is het wel prettig dat je toch ten laatste in juli het stuk gevonden hebt. Want dan kun je nog een keer wat aanpassen en nog een keer kun je een beetje... Misschien een speler zoeken die erbij hoort. Ja, dan kom je op een gegeven moment een leuk stuk tegen, maar daar ontbreekt net iemand voor. Ja, dan kan je op zoek gaan. Ja. Dus, En de decors, hoe werkt dat? De decors. Hoe werkt dat? Dat is ook zo'n vraag. Ja, nee, ik bedoel te zeggen van, er moet een decor gebouwd worden. Hoe gaat dat dan? En dat doen we ook met een kern van mensen die actief zijn in de club. En dat zijn dan, komt erop neer, ook spelers, bestuursleden. En de regisseur moet daar heel kort bij betrokken zijn, dus die is ook bouwer. Ah. En ik ben ook bouwer. Ik ben ook speler. En dan hebben we een basis vanuit de regisseur die zegt van dat willen we gaan doen en dat zijn de mogelijkheden. En dan hebben we nog een regisseur van het jeugdtoneel, die heeft ook allerlei wensen. En dat moet dan ook nog liefst bij elkaar passen, omdat we in dezelfde tijdspannen spelen, in dezelfde tijd spelen in het Ledeltheater, praktisch gezien. Dus dat mag niet te moeilijk zijn qua wissels. Ja. En de repetities, waar vinden die plaats? Zo mogelijk in het Ledeltheater. Ja, en als dat niet mogelijk is? Dan wijken we uit naar waar het op dat moment kan. Dus dat kan zijn waar het decor opgesteld staat, maar dat kan ook zijn in een ander zaaltje
als het te koud is. Ja. Dus dat decor, dat staat nu we het opnemen? Dat staat nu opgesteld bij mij in de loods. Ah ja. Nou, daar hebben we een prachtig filmpje van. De repetitie is opgenomen door Joost Kools. Daar gaan we nu even naar kijken. Een misverstand. Cyrieltje, kom je nog, ventje? Ja, maar ze bedoelde natuurlijk Javanestje. Dat is wel een groot verschil, hè? Ja, maar ze zat er een vergist in, hè. Ja, ik zoek toevallig het kortste bieur. Ik zal het haar eens vragen. Ah wel, dat is een goed idee. Weet je wat, ik ga ze direct gaan roepen. Godverdamme, ligt er hier weer aan zo'n gigantische berg. Wat denk je? Kan ik in deze outfit het huis van God betreden? Als je het huis van plezier ervan wil maken. Hoezo? Sta me daar jaren te denken. Nee. Je borsten staan te ver naar voren. En je denkt dat van God zo niet binnen mag? Ah, van God wel. En van de nonnen niet? Of Van degene die ervan houden. Ja, dat mag veel zwaarder. En dan zeker als je hier loopt. Hè. En ja, die keutels hier wel liggen ongeveer. Hoor. Maar dan, je stapt er eerst in, zullen we maar zeggen. Dus je loopt, je stapt, je kijkt als het ware. Gadverdamme! Ja. Ik zat nog een keer school. Komt toch gelijk nog eens, of wat gaan we dan? Oh ja, ik wil het nog een keer. Maar... Ramos! Rottelt! Hij had al een hoed geslopen. Af, zeg ik! Foefoe, die beweegt niet meer. hadden ze nog? Ik ben Danielle de Poorter. Ik werk in Oostburg als woonbegeleider bij Beschermd Wonen van Emerges. En ik ben 3 jaar geleden lid geworden van de Plattelanders. Het is het 3e stuk waar ik aan mee ga doen. En ja, zoals u kunt zien, ik heb het kostuum aan van een kok. Ik ben een Oostenrijkse kokkin en ik ben uitgenodigd op het kasteel om een keer een diner te verzorgen. En toen ben ik aangenomen als de kokkin. Het zijn hele leuke repetities. We lachen heel wat af. Want zoals u dan begrijpt, het is een blijspel. En mensen willen graag een avondje uit. En wij doen heel erg ons best met maandenlang 2 keer in de week te repeteren. En dan willen wij heel graag dat de mensen een hele leuke avond uit hebben. En daarom bereiden wij een heel mooi toneelstuk voor. Door 2 keer in de week te repeteren en ook tijdens die repetitie. Echt waar, dames en heren, we hebben de grootste lol. Dus ik verzeker u, als u komt kijken, u lacht een hele avond. Dat is die klok. En dan doe ik mijn ogen open en dan word ik nog binnen vermoord door zo'n kokkin met een hakmes. En nu ga ik mijn eigen gaan wassen. De badkamer is die kant op, monsieur le baron. Ik voel dat het me dag niet gaan worden. Wat was dat? Scheisse! Kom eens hier, jij. Annie, Louise kan hier elk moment binnenkomen. Oeh ja, dat zou gênant zijn, hè? Ja, al even gênant. Als je grote entree vannacht. Bommen maar meer rust, vol maar meer rust. Dan hebben we de oplossing. En Friet? Nou heren, dat was leuk om dat eventjes te laten zien. Maar Richard, vertel eens even, wat houdt het stuk in? Het is getiteld? Foufou. De titel is Foufou. En Foufou is de naam van het hondje wat in het toneelstuk voorkomt. En Foufou is ook de naam van het kasteel waar het zich afspeelt. Ja, want ik hoorde een baron en zo. Ja, En, ja. Het is best wel lastig omdat er niet echt een kernverhaal in zit. Het is eigenlijk gewoon het wel en wee wat zich afspeelt in het kasteel, pakweg 100 jaar terug. En daar woont nog een oude dame, van wie het kasteel is. En een paar kinderen wonen er nog bij in. En een butler en een meid en een Oostenrijkse kokkin. Is in dienst en een tuinman. En door onverwachte gebeurtenissen verandert er daar het een en het ander. En wordt het heibel, zullen we maar zeggen. Nou, de mensen zullen genieten, denk ik. Zeker. Kun je ook even aangeven wanneer dat voorstellingen er zijn? Ja, de voorstellingen, we beginnen 1 februari, op een zaterdag in het Ledeltheater in Oostburg. In Oostburg. Vervolgens de week later weer om de zaterdag, dat is dan 8 februari.
Het weekend daarna de zaterdag en de zondagmiddag, dus een matinee. En de week daarna, 22 februari, spelen we nog 1 keer in Axel. Dus gaan we op tournee, nemen we ons decor mee, onze spelers mee. En verrassen we Axel in de Hallen. In de Hallen in Axel. Ja. Nou, mensen kunnen dat allemaal opschrijven en lekker komen genieten. Ja. Nog iets over het decor. Wanneer is dat nou gegaan, dat decor, naar het Ledeltheater? Je hebt eerst de repetities gedaan in jouw schuur. En dan op een gegeven moment gaat dat overgebracht worden. Nou, we proberen het decor eind december in elk geval klaar te hebben. Liefst begin december. Ja. Moeten we allemaal een beetje passen natuurlijk. Dan hebben we de laatste paar jaar de mogelijkheid gehad om het op te stellen. Want je hebt wel een flinke ruimte nodig om het op te stellen natuurlijk. Het podium in het Ledeltheater is toch dik 10 meter breed. Oh. En dan hebben we ook een 6 meter diepte wel nodig. Dus vandaar een behoorlijke ruimte nodig, dus het kan niet overal. De laatste paar jaar is dat gelukt. En dan de week voordat we uitvoeren, dus we spelen 1 februari op een vrijdagavond. De maandag daarvoor beginnen we een decor te verhuizen in het Ledeltheater. Ja. En vanaf dan, in die week spelen we elke avond, hebben we een repetitie in het Ledeltheater. Okay. In het decor, met alles erop en eraan. En dan wordt ook de techniek erin geregeld. Ja, dus voor beide toneelstukken door elkaar. Ik ga nu afscheid van jou nemen. Ik zeg veel succes. Maar je bent speler. Je bent dus beschikbaarheid van de loods van jou, van de schuur. Decorbouwer. En alle plezier met het toneelspelen. Want ik zag je echt heel leuk bezig. Dus ik neem nou afscheid van jou. Want er komt iemand anders voor jou in de plaats. Ik zou zeggen, kom kijken. Ja, dat zeg ik straks tegen alle kijkers natuurlijk. Ja, zelf ook doen. Nou, bij deze ben ik uitgenodigd. Mooi zo. Oké. En wij gaan naar het scherm kijken voor de jeugdplattelanders. Ja, oké. De barones, ze komt al bijna. En ik ben nog niet klaar. Nog lang niet klaar. En dan krijg ik mijn strek ook al niet gestrekt. En als ik mijn strek niet gestrekt krijg, dan kan ik mevrouw niet onder ogen komen. En kan ik mevrouw niet onder ogen komen, dan kan ik niet werken. En als ik niet kan werken, verdien ik geen geld. Dan moeten we op straat leven. We worden zwervers, jongen, we worden zwervers. Zal ik dan maar even helpen, pa? Als je denkt dat je kunt strekken. En wel netjes praten, hoor. Want ze is een barones. Dat doe ik toch altijd? Kom op, niet zo telkens zitten gamen. Ga maar een keer naar opa. In het bejaardentehuis. Dan doe je zoiets beter dan gamen. Wat? Nee, niet naar het bejaardentehuis. Dat is zo saai. Als je deze terug wilt, zou ik maar gauw gaan. Zuster! Zuster, kom eens een keer. Ja, wat is er? Nou, ik denk dat het hier een beetje gelekt heeft. Het regent niet eens. Nee, zuster. Oh. Ja. Oh. Wacht even. Dat is voor de avonddienst. Hey, ik ben Bente. Ik doe mee met de jongere plattelanders dit jaar. En ik speel de Hartenkoningin. Zij is een persoon die heel erg complex is. Die nog niet zo goed weet wat ze zelf wil ook. Maar ze claimt dat ze een kind wil. En ze kan heel erg explosief zijn. Ze is vooral... dat is ook het enge. Je weet nooit wanneer ze boos gaat doen. Of wanneer ze gaat uitbarsten van emotie of zo. En ik herken dat best wel. Ik heb dat soms ook al een keer gehad. Tegenwoordig niet meer zoveel. Maar ja, je weet maar nooit wanneer het terugkomt. En ik vind het super leuk om mee te doen. Het is iets wat ik heel erg graag al heel erg lang heb willen doen. Toneel spelen en dat soort dingen. En het is ook super gezellig om mee te doen. En ik heb het altijd super naar mijn zin. Oké, wil je dit stukje nog even terug doen? Maar je stress was wel goed. Ja. Gewoon helemaal. Doe maar even opnieuw. Laat me met rust. Maar snoezie-woezie. Niks van snoezie-woezie. Ik voel me ellendig en leeg. Zal ik nou een gouden diadeem voor je kopen? Om de leegte een beetje op te vellen? Ik wil geen gouden diadeem. Wil je dat? Een paard? Een paard? Zal ik een paard voor je kopen? Ik heb al 3 paarden, dat weet je toch? Zal ik dan een leeuw voor je kopen? Een leeuw? Ja, dat is een goed idee. Net zo lekker kattig als jij.
Ja, de jonge plattelanders. Nu is aangeschoven Monica van der Ree. Monica, van harte welkom. Dankjewel. Vertel eens iets over jezelf, want daarna even natuurlijk toelichting van wat we gezien hebben. Maar ik ben heel belangstellend. Waar ben je geboren en waar woon je? Ik ben geboren in Oostburg. Ik heb gewoond altijd in Breskens en ik woon nu in Groede. En ik ben regisseur bij de Jongere Plattelanders. Ja, en wat we nou gezien hebben, hoe heet de uitvoering? Uitvoering heet Voor Altijd Jong. Je brengt me wel op het idee, zeg. Ja, past heel goed bij de jongeren natuurlijk. Ja, en hoeveel jongeren heb je zo als spelers? Ik heb dit jaar doen er 17 jongeren mee en 1 volwassene. Maar die is ook nog heel erg jong van geest, dus die past daar heel goed tussen. Maar dat is wel goed dat je zo'n kraamkamer hebt of zo'n kweekvijver. Ja, zeker. Hè? Ja. En zijn er al, sinds dat jij regisseert of meespeelt, al veel van de jongeren overgekomen? Nog niet zoveel. Het jongerentoneel bestaat nu 7 jaar zo'n beetje. Ja. Dus daar zijn er wel, maar er zijn er dan vervolgens, dat is een beetje dat als ze echt op leeftijd komen en kunnen aansluiten, dat ze gaan studeren en uit de streek verdwijnen. Nou, verdwijnen ze. En omdat de repetitieavonden op de dinsdag en de donderdag liggen, is dat ook heel moeilijk. Ja, is dat wel een keer lastig. Maar uiteindelijk kan er natuurlijk wel wat uit voortkomen. Er zitten zeker talenten in die we spotten. En, maar we willen niet alle goede talenten wegkapen. Nee, dat moeten we niet doen. Nee, het moet geleidelijk gaan. Hè? Ja. Zeg, en de inhoud van het toneelstuk, kun je dat even vertellen? Zeker. Nou, het is, we wisten dat niet van elkaar, maar het is eigenlijk heel grappig. Bij ons gaat het ook over een baron, een barones. Oh, ik dacht dat... Ja, dat is heel toevallig. Echt waar? Maar het past mooi in elkaar. Alleen bij hun is het in het landgoed, kasteel. Ja. En bij ons is het buiten. Bij ons landgoed is een enorme kersentuin. En daar gebeurt alles. Ja, en wat gebeurt er onder andere? Nou, het komt erop neer dat de man van de barones die is vermist geraakt. Dat is heel verdrietig en daardoor kan ze daar niet meer blijven wonen. En ons verhaal begint eigenlijk op het moment dat ze weer terugkomt naar het landgoed. Na zoveel jaren. Na zoveel jaar. En dan is er iets met dat landgoed gebeurd natuurlijk? Het is redelijk, nee, het is goed onderhouden. Ze heeft een butler, heel trouw, en die heeft dat allemaal netjes bijgehouden. En iedereen is heel blij dat ze weer terugkomt. Maar ze komt met slecht nieuws, want het geld is op en ze moet het verkopen. Oh. En dus dat is het eerste probleempje wat opkomt. En hoe gaat het dan verder? Ja, dan zijn er wel wat kopers. En ik gebruik wat karakters uit de streek, onder andere Rijn Vos. Ja, wel bekend, ja. Maar die is een beetje sluw natuurlijk. Ja. Dus of die betrouwbaar is, dat is de vraag. Daarnaast zitten er ook heel veel fantasievolle karakters in. We hebben dus de koningin, die je net in het filmpje zag. Die heeft een kort lontje. En die butler, er zijn nog wat kinderen. En we hebben, de jongeren hebben ook 3 hele ouderen. We hebben bejaarden. Oké. Die gespeeld worden door de jongeren. Oh. En die ook weer terug jong worden. Dus dat is een leuke Oh, die spelen verschillende rollen dan? Ja, eigenlijk. Ze spelen dat ze oud zijn. Maar ze worden weer terug jong. En dat is natuurlijk een enorme uitdaging om dat te spelen. Dus maar dat doen ze heel goed. Ja, maar dat in werkelijkheid niet gebeurt, hè? Dat je zo van oudere jongen wordt. Ja, maar... Nou, dat is grappig dat je het zegt. Want ik heb dat receptje mee. Dit is eigenlijk het geheim van de jongeren. Dus als je deze allemaal opeet, Jan, dan zul je het ervaren. Zullen wij dat dan maar even na de opnames tracteren voor de technici, hè? Want het geluid en alle mensen op de publieke tribune. Nee, iedereen gaat zich er weer wat jonger door voelen. Dus dat is, En nou de vraag natuurlijk, wanneer gaan jullie optreden? Wij spelen op vrijdag, ik moet beginnen met zondag. Zondag 2 februari om 2 uur. En op 7 februari, dat is vrijdagavond, om 8 uur. En alle 2 in het Ledeltheater? Allebei in het Ledeltheater. En ga je ook nog naar Axel? Daar ga ik wel naartoe, maar om te kijken. Ja, om te kijken, maar niet het Nee, wij spelen niet, nee. Goed. Zijn er nog een aantal dingen die we moeten behandelen, Richard? Of? Die we moeten behandelen? Zijn er nog dingen dat je zegt van, doe even een oproep? Een oproep? Nou ja, ik zou zeggen, vorig jaar is ons stuk heel enthousiast ontvangen. En we hebben een gelijkwaardig stuk qua komische karakters. Ja. Dus ik zou zeggen, kom allemaal kijken. Ja. En waar kunnen ze de kaarten kopen? De kaarten in Oostburg kan je terecht in het Ledeltheater. En voor de kaarten in Axel kun je ze via de site
van de Plattelanders, www.deplattelanders. En dan kom je vanzelf op de site en daar kan je kaarten voor Axel bestellen. Oké, en jullie is precies hetzelfde natuurlijk? Hetzelfde. Via de website, Facebook. Kunnen ze dat Zeker. ook bestellen via Facebook al? Nee, het is echt via aan de kassa of online bestellen bij het Lidl. Ja. En dat moeten de mensen vooral heel veel doen. Ah, geweldig. Zullen we het daarmee afsluiten dan? Dat is prima. Helemaal leuk. Nou, veel succes in ieder geval. Dankjewel. Beste kijkers, dit was weer een aflevering van Scheldemondig. En we gaan met plezier natuurlijk kijken en genieten van de plattelanders, zowel van de jeugd als van de senioren. En jullie wil ik heel veel succes wensen en natuurlijk dank je voor jullie komst naar de studio. Vond het geweldig. Dankjewel dat we hier mochten zijn. Alsjeblieft. Heel erg. Hey, Dankjewel, Jan. dankjewel. En we gaan trakteren nou. Moet je zeker. Oké.